Superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van de jurken van Janice. Deze keer gaan we de jurk van de maand maart bespreken. Een vrolijke zomerse jurk, want ja, we komen natuurlijk uit de donkere periode en we gaan weer naar het licht toe. Dus vandaar dacht ik, lekker allemaal klokken en volants en een overslag. Het kan niet op. De inspiratie voor deze jurk komt voort uit Spanje. De zon, een beetje flamingo-danseres met die klokken helemaal Spaans, maar dan met een Nederlands tintje. Want we hebben de stof in een Delfts blauwachtige kleur gedaan. Dus Spanje meets Holland. Zie je het voor je? Wil je deze jurk nou maken? Blijf vooral dan deze video kijken en koop een knip. Want in het knip zit het patroon voor deze beeldige jurk. Het enige wat jij moet doen is het kopiëren, het op stof leggen, het knippen en een jurk maken. Nou, dan ging het allemaal iets te snel voor je. Geen probleem, in deze video ga ik je helpen hoe je dit stap voor stap kan doen. Zodat het heel makkelijk is. Blijf vooral kijken. De eerste stappen in de beschrijving heb ik al gedaan. Ik heb namelijk al de figuurnaden in de voornaad zitten, de schoudernaden en de zijnaden. Ook heb ik al wat lintjes gemaakt om hem dadelijk te strikken. Het belangrijke aan deze jurk is namelijk de volant. Nou, dat ga ik je leren hoe we dat gaan doen stap voor stap. No worries. De eerste stap van de volant is de midden-achternaad stikken. Dat doe ik allebei op 1 centimeter aan allebei de kanten. Ik leg de goede kanten op elkaar. Dit is de verkeerde kant van de stof en dit is de goede kant van de stof. En die ga ik nu aan elkaar stikken. Zoals je ziet, de naden zitten in elkaar. Had je hier nou moeite mee, dan stel ik voor dat je niet meer gaat kijken naar deze video, maar dat je stopt en begint bij video 1, want dit was natuurlijk wel echt heel makkelijk, 1 centimeter naad stikken. Wat we nu gaan doen is dat we ze openleggen en dan allebei de goede kant op de goede kant en helemaal rond stikken. Dus de buitenste naad helemaal rond. Ik zet even hier een speld, want dit moet natuurlijk goed op elkaar. Dit strijk je even open, de naadjes zo en dan stik je ze helemaal rond. Zoals je ziet hebben we hier de naad nou gedaan. Handig is, omdat we hem dadelijk om gaan draaien, om dit weg te knippen. Anders krijg je het nooit mooi. Dus ik knip hem zo smal mogelijk weg, om hem daarna om te gaan draaien. En hem op het onderste volant door te stikken. Zo smal mogelijk ook weer. Dan krijg je dadelijk mooi, echt een mooie rand erin. Dus eerst even wegknippen, doorstikken en dan heb je echt een hele mooie omslagrand. Zoals je ziet hebben we het volant al helemaal af. Dat gaan we nu aan het voorpand stikken. Wat belangrijk is, is dat ik niet helemaal tot het begin of tot het einde speld. Maar ik laat een klein stukje hier onderaan open. Goed opletten dat de stikkant onder zit. Dan is dit aan deze kant. In de beschrijving staat dat je hem dan moet rijgen. Ik vind spelden een stuk makkelijker, want ik vind spelden en dan op een half voetje stikken, ja, dat vind ik net iets fijner. Dus dat ga ik nu doen. Ik laat een klein stukje open en ik stik hem verder helemaal rondom. Er zit een knip in het volant, dat staat gelijk aan de schouders in het voorpand. Dus let er even goed op en dan kan er eigenlijk niks misgaan. De volant zit nu vast aan de panden. Wat we nu gaan doen is de bies eraan stikken. Nou, ik heb alvast middenachter heb ik alvast vastgestikt, zodat ik dadelijk in 1 keer door kan. Eigenlijk is het hetzelfde systeem als dat we net hebben gedaan met de volant, maar de volant hebben we op een halve centimeter op het voorpand en de bies komt op 1 centimeter. Precies hetzelfde stuk doen. De bies komt er in 2 stappen aan. Dit is stap 1. Dus nu gaan we op 1 centimeter de bies de goede kant op de goede kant stikken. Dit is het volant, dit is de bies en dit is het voorpand. Nou, zoals je ziet heb ik hem nou op 1 centimeter gestikt. Wat we nu gaan doen is de bies omvouwen en doorstikken. Dit is wel eventjes een gepriegel. Je kan misschien ook beter even van tevoren strijken. Maar als het dan lukt en je hebt deze mooie bies erop zitten, dan heb je echt een hele mooie afwerking van je volant zonder dat je echt een groot beleg hebt of dubbel stof, waardoor de soepelheid van de jurk nog steeds intact blijft. Ja, ik vind dit een hele mooie afwerking. Deze jurk is gemaakt van een crêpe-achtige stof. En ken je dat probleem, dat als je de naden aan het naaien bent, dat je aan het einde altijd ongelijk uitkomt? Nou, voordat ik dat probleem op ga lossen, ga ik je eerst vertellen hoe dit komt. Een naaimachine heeft een ondertransporteur. Voetjes die de stof naar voren duwen. Maar als je er gewoon een voetje op hebt staan, dan gebeurt er alleen iets aan de onderkant. Dus de bovenkant moet je dan eigenlijk meewerken. Nou, dat gebeurt dan niet automatisch. Dus daarom heb ik een superhandig trucje daarvoor. Een boventransporteur. Dat gaat tegelijk. En dat is hartstikke handig voor bijvoorbeeld fluweelstoffen. Maar denk ook aan ruiten of aan strepen. Je moet er nog zelf wel iets voor doen. Maar het eindresultaat is magnifiek. Behalve dat dit er heel groot uitziet, is het eigenlijk gewoon hetzelfde als een gewone voet.
Maar let op, wat er gebeurt als ik ga naaien. Kijk, je ziet het al. Hij loopt mee. Dus het naaien is hetzelfde. Alleen het resultaat is natuurlijk echt heel anders. Want je merkt het al eigenlijk. Hij blijft mooi liggen. Ik hoef niet echt in te werken. En ja, kan je voorstellen natuurlijk als je een ruit hebt of een opstreep, dat dit echt heel fijn is. Een boventransporteur. Yes! Hij is af. Deze prachtige Delftsblauwe Spaanse jurk. Vond je het nou leuk, maar heb je geen knip? Geen probleem. Ga naar de website van de knip en download daar het patroon. En ga hem in elkaar zetten. Heb je hem nou af? Maak even een leuke foto. Post hem op Instagram of op Facebook. En gebruik dan hashtag de jurken van Janice. Dan kan ik zien of het gelukt is en of het mooi is. Nou, anders als het niet lukt, stuur je gewoon een e-mail en dan help je je verder. Voor nu, volgende maand is er gewoon weer een leuke video en een nieuwe jurk. Tot volgende maand. Ik kan nu al niet wachten.